Goedemiddag, het team SWC is met u en u bekijkt de videosamenvatting waarin wij de belangrijkste gebeurtenissen uit de geschiedenis van de ontwikkeling van het stringtransport en SWC van de afgelopen weken delen. Zie in deze release hoe UST complexe problemen van fileis in metropolen oplossen. UST-technologie werd op het BRICS International Municipal Forum gepresenteerd. UST Incorporated noemde de meest populaire specialiteiten voor de ontwikkeling van UST-complexen. Laten wij geen tijd verspillen en meteen naar het eerste evenement overgaan. Uit het onderzoek naar verkeersindicatoren uit 2023 blijkt het dat de verkeersopstoppingen blijven toenemen. En tegelijkertijd neemt de tijd toe die auto's in de fileis staan. Oplossingen van UST Incorporated zorgen voor snel, comfortabel en ononderbroken personenvervoer. Unimobiles zullen passagiers binnen enkele minuten overal in de stad vervoeren, terwijl fileis en ongelukken worden vermeden zonder problemen met verkeer en parkeren te creëren. Als UST-transport en infrastructuurcomplexen op grote schaal worden gebruikt, dan kunnen ze de verkeersopstoppingen op de snelwegen van metropolen aanzienlijk verlichten en het probleem van fileis oplossen. Lees in het materiaal hoe dit zal gebeuren. Het mediacentrum UST Incorporated deelt informatie hoe het 6e BRICS International Municipal Forum 2024 verloopt. UST Incorporated doet mee aan dit grootschalige evenement. Het bedrijf heeft een geïntegreerde aanpak voor de ontwikkeling van de gebieden van de groep landen voorgesteld. Momenteel telt UST Incorporated ruim 1000 specialisten in dienst op verschillende gebieden: ingenieurs, constructeurs, planners, architecten, ontwerpers, technologen, logistiekmedewerkers, bouwers, economen en anderen. Het team vertelde in welke beroepen het bedrijf het meest geïnteresseerd is. Waaronder werktuigkunde en wiskundige modellering, ontwerp en productie van producten uit composietmaterialen en nog 10 relevante beroepen. Dit was het belangrijkste nieuws van vandaag. Zorg ervoor dat u deze release like en laat een reactie achter. Tot ziens!